Pastries, lunch, dinner, and so much more. You can also visit the Delhi Euromast. During this ride, we will take you along and show you our panoramic metropolis. In front of you lies Rotterdam, harbour city, and also city of sports and events. Elke stad heeft typische uitspraken. Ook de Rotterdammers kennen er veel. Veel voorkomende gezegdes zijn stad van handen uit de mouwen steken. En niet lullen maar poetsen. Rotterdam heeft daarnaast ook diverse bijnamen, zoals 010 en Randje Knol. Every city has typical characteristic sayings. Rotterdam inhabitants aren't unfamiliar with these. We could translate them, but they would lose their charm. The bottom line is that the people of Rotterdam are hard-working and have a no-nonsense policy. Rotterdam is geboren in 1270. De geschiedenis van Rotterdam gaat bijna 8 eeuwen terug. Rotterdam kreeg stadsrechten in 1340. De stad is platgegooid en weer opgebouwd na de Tweede Wereldoorlog. Groen wit groen, dat zijn haar kleuren, maar nog veel kleurrijker zijn haar 620.000 machtige inwoners. Rotterdam was born in 1270. The history of Rotterdam goes back almost 8 centuries. Rotterdam received her city rights in 1340. The city was bombed in World War II and rebuilt afterwards. Green, white, green are her colours. It does not stop at green and white because Rotterdam has 620,000 beautiful and colourful inhabitants. De delen van de stad zijn verbonden door vele bruggen. De lichtblauwe brug met de asymmetrische pyloon is de Erasmusbrug, ook de Zwaan genoemd. De Zwaan is 802 meter lang en 139 meter hoog. Vlak achter de Erasmusbrug ligt de Willemsbrug. Hier een klein stukje naar rechts, de Hef. De brug is niet meer in gebruik en doet tegenwoordig dienst als monument. Niet ver hier vandaan staat de Van Brienoordbrug uit 1964. Deze witte brug is in 1990 verdubbeld. Several parts of the city are connected by many bridges. The light blue bridge with the asymmetric pylon is the Erasmus Bridge, also called the Swan. It is 802 metres long and 139 metres high. The Willems Bridge is situated behind the Erasmus Bridge. When you move a bit to the right, you will see the Hef. The bridge is no longer in use, and nowadays it serves as a monument. Close to these famous bridges, you will find the Van Brienoord Bridge. This bridge originates from 1964. This white bridge was doubled in 1990. Rechts van de Van Brienoordbrug ligt de voetbaltempel De Kuip. Dit stadion uit 1937 wordt door velen betiteld als het mooiste stadion van Nederland en ver daarbuiten. De voetbaltempel huisvest Feyenoord, de grootste van de 3 profclubs die Rotterdam rijk is. Wanneer je kijkt naar het water, zie je de machtige haven van Rotterdam. Tot 2004 de grootste van de wereld en nog altijd met ruime voorsprong de grootste van Europa. Per jaar passeren meer dan 30.000 zeeschepen en ongeveer 110.000 binnenvaartschepen de Gateway to Europe. En wordt er bijna 450 miljoen ton aan goederen overgeslagen. Close to these famous bridges, you will find the Van Brienoord Bridge. On the right-hand side of the Van Brienoord Bridge, football temple, De Kuip is situated. This stadium originates from 1937. A lot of people call it the most beautiful stadium of the Netherlands and far beyond. The football temple houses Feyenoord, the biggest of the 3 professional clubs that Rotterdam has. And when you look at the water, you'll see the mighty harbour of Rotterdam. Until 2004, it was the world's largest harbour in the world, and now it is still the largest of Europe. Approximately 30,000 seagoing ships, as well as 110,000 inland waterway vessels, annually pass through the gateway to Europe, and almost 450 million tons of cargo are handled.
Rechts van de Erasmusbrug ligt de Wilhelminapier en wordt door de vele hoogbouw liefkozend het Manhattan aan de Maas genoemd. De Maastoren, de zwartgrijze toren direct achter de Erasmusbrug, is met haar 168 meter het hoogste gebouw van de Benelux. Het kolossale gebouw vooraan is de Rotterdam. Hij is 150 meter hoog en bestaat uit 6 blokken. Het is qua massa het grootste gebouw van de Benelux en ontworpen door de wereldbefaamde Rotterdamse architect Koolhaas. On the right-hand side of the Erasmus Bridge, the Wilhelmina Pier is situated, and by the many sky-high buildings called the Manhattan and the Maas. The Maas Tower, the black grey tower, directly behind the Erasmus Bridge, with its 168 metres, it is the tallest building of the Benelux. The colossal building in front is the Rotterdam. It is 150 metres high and consists of 6 blocks. It is the largest building in terms of mass of the Benelux and designed by the world-famous Rotterdam architect Koolhaas. Ook buiten Rotterdam is veel te zien. Zo is de skyline van Den Haag in het noordwesten vaak goed waar te nemen. Antwerpen, de tweede stad van België, is vaak te herkennen aan de koeltorens van Doel. Deze liggen achter het stoomschip de Rotterdam, het voormalig vlaggenschip van de Holland-Amerika-lijn. Outside of Rotterdam, there is also a lot to see, such as the skyline of The Hague in the northwest. Antwerp, Belgium's second city, can often be recognized with the cooling towers of Doel. These are behind the steamship, the Rotterdam, the former flagship of the Holland-America line. Momenteel ben je in een unieke landmark van Nederland, de Euromast, reus van Rotterdam. 185 meter hoog, 131 betonpalen rijk en uitzicht door 125 graden en vanaf 3 dekken. Gebouwd ter ere van de Floriade 1960, ontworpen door Markthal. Wij zijn niet alleen een attractie die honderdduizenden bezoekers per jaar trekt. Je kunt bij ons ook een hapje eten of wat drinken. Hierin heb je de keuze uit 2 horecagelegenheden. Je kunt in de brasserie op 100 meter hoogte genieten van een kopje koffie met gebak, lunch, diner en nog veel meer. Ook kun je de daily bezoeken op de begane grond. Wij wensen je nog een prettig bezoek. Currently, you are at a unique landmark of the Netherlands, the Euromast, giant of Rotterdam, 185 metres high, 131 concrete piles rich, with a view through 125 windows and from 3 decks. It was built in honor of the Floriade in 1960 and designed by Markthal. We are not just an attraction visited by hundreds of thousands of tourists every year, but you can also get a bite to eat or drink. You have the choice between 2 restaurants. In the brasserie at 100 metres, you can enjoy coffee with a variety of pastries, lunch, dinner and so